Nou, laten we maar eens naar Sjen, het wedstrijdverslag. Dan bloedt er eerst even hingen. Want het is zo mooi. Het is een start van de bal. En dan beginnen ze te draaien in de lieren. Want ze maaien pas alles omhoog draaien. Op het startschot gaat. En dat doen ze met de haan en met de lieren. En dan scoren ze. En dan komt het hulpspul, het Griepmans rak uit. Ja, dan had Waals eind de protestvlaggen al hingen. Sjen Jenne Waard. Want die komt van plak nummer 3. En die is al opschoot naar 2. En die is ik op wij naar het eerste plak. Nou ja, ging die man dan op wij de wie op. En dan komen we zo langzamerhand om de route te vertellen. Want ja, dan gaan we richting Bregenham. Daar leidt een tonne. Dan moet ze omheen. En dan weer om naar hier zit. Daar leidt ik een tonne. En dan kan je weer om. En dan finish je nog in het Griepmenzak. En meer zit er dus helemaal net in. En het wie al heel wien. En dus hebben we voorop lezen de man die het oerlemmer dan ik nog hinderscoot. En dat is Gerhard Pietersma. Hij gaat op wij naar de eerste tonne. En hij gaat ik een aardig eindje. Want ja, die oorleur die zit elkaar al hier te plegen. Wat zijn is ik nog oer de lemmer hinnen stuiteren. En die leidt dan weer op zijn gewoon tweede plekje. Maar hij leidt voorlopig voor. Maar het hele veld erachter. Het is zo'n mooi gezicht als dat dan op die tonne au komt. Wat zijn een lemmer, dat gaat dan wel. Eerst gaat Gerhard Pietersma om die tonne. En dan komen die beide oren eraan. Wat zijn en lemmer. Maar dan komt Asus die Griepers. Nou, geweldig is dat. Zo dat maar van bovenaf. Als je dan op de tonne bij Stobbehoek ging. En dan show je al die skippen daaromheen. En dan gaat het deun achter elkaar los. En meer zit er dan zo'n hele midje ik net in. Het is wel zielig. Ze gaan heen en weer. Ze gaan rom wien. En ze kennen heel wien. Kennen ze scoren. Wet ze maar wollen. En je kan eigenlijk alleen nog op de ton wat winnen en naar elkaar zien. Nou, dit is het eerste groepje erachter, wat erachter langs komt. En dan komt Asus het tweede groepje nog even. Dat hier Pieter Brouwer om de tonnengong is. Maar de skippers het hele liever even bij. Daar komt het tweede groepje aan. Ja, en die binnen dan eigenlijk al bij een verlende situatie. Want die kennen net wat naar voren komt. Alhoewel, Ljouwert zit je erbij. En die zal Asus nog wel even komen. Maar je zit Snits bij. Je zit de Jouwer bij. Je zit de Bolzert bij. Je zit Grauw bij. Die zitten al jaar achterin. Hier al jaar een leeg noemer. En die kon net goed naar voren komen. Want de omstandigheden winnen natuurlijk dat je om die tonnen wat om een oor denken moesten. En dat weer vier wij het belangrijkste. Dus gaat hij voorop, Gerhard Pietersma. Hij weet van het protest, maar hij denkt dat zal hem de tijd wel worden. Dan komt wat zijn, dan komt het tweede groepje. Lemmer is intussen al voetzakken. En bij de ton heb je hele vermakelijke situaties. Bijn Kramer weet net hoe het had. Al die skippers ertussen terug in en die vindt bij dat Grauwer net tussen terug met de Jouwer. Maar Grauw gaat er gewoon bol tussen terug. En hij maakt er helemaal niks van de Jouwer. En die rekken het niet. Nou, dan Jenne wordt het heel stom. Maar die gaat door stuurboord. Er haast nog tussen terug. Dan met Lemmer helemaal omhoog houden. Dat wie een echt protestsituatie wordt. Maar dat beslaat de man met het goede het. En dus kan Jenne wat er tussen terug. En nog altijd voorkomen. En nog altijd wat zijn op het tweede plak. Maar dan komen die orenman. Die komt drachten aan. Zorg maar eens even. Wat een mooie poester dat die erbij krijgt om dichterbij te komen. Albert Visser. Hij had er wel zin aan. En er komen nog meer achteraan. Er zitten hele mannen nog altijd. En er zitten Jereveen nog altijd. Nou, drachten komt dus intussen een keer als tweede om de tonnen. Var dat wat zijn er is. En dan de rest van het veld die daarachter. Nee, je leidt Jenne wat naar voren. Nou, jongens, om zo'n tonnen dringen en kringen daarbij hier zit. En die ene die draait wat soepeler als de oren. Wat zijn net zo soepel. De hele mannen wil wel wat soepel. Dan kan lang wat. Dat doe ik wel aardig. En dan Ljouwer, die weer wat minder. Nou, en dan komen die oren bij. En zo scoorde het veld hult iets weer in elkaar en uit elkaar. Want ze krijgen een vlaagje. En soms mist het dan weer. Nou ja, en dan die het Grauw het één keer verkeerd bij zo'n tonnen. Hij krijgt een liedstuutje van het Ljouwer de scootje. En dat betekent dat Grauw weer waarom gaat om de tonnen nog maar eens te nemen. En Grauw, die zullen we deze medie net weer waarom zien. Want die komt net meer naar voren. Want het ziet er net in. De wie geen kruisrek. En dus ging het naar de finish staat bij deze man. Eerst Gerhard Pietersma en dan Pieter Brouwer. Pieter Brouwer die oerdracht een hinderscoot. Die oer het hulpspul hinderscoot. En die ging terug naar het tweede plak. En die laatste route ja, had het er even echt op inveegd. En dat dan de tonnen eruit halen wordt om het Griepmensrak in te gaan. Ja, dan show je al even hoe het bij Jereveen en Jenne Waard zit. Nou, Pieter had hem in beeld. Pieter maakt naar nummer 8. En Gerhard Pietersma die maakt naar nummer 3. Nou ja, dat betekent dat er zit zeker geen 5 skipslingen tussen. Dat Pieter haast wel bezig is. Nou ben je dat nooit, want je kan zelfs in het Griepmensrak nog even helemaal lezen. Ik wil zijn oren voortgeet. Dat loopt Gerhard Pietersma dan ik. Maar hij shot dat nummer hult die dichterbij komen. Dat nummer 8. En dan is het tijd voor het finishskot voor de Jereveen man. Die nog gespannen even op het achterdek zitten. Want ja, die
Oreman vliegen wieken sneuren een mooie wedstrijd ziel treden. En dan nou eerste worden. Jawel, het is eerste worden. En ze zijn verschrikkelijk blied aan boord van het Heerenveen. Ik al, omdat de Oreman, die zitten alweer wat achterin. Jouweren is net naar voren kan. Snits is amper naar voren kan. Bolzert en Grauw is de allerlaatste jood. Helemaal weg. Dag Douwe. De uitslag nog even voor de volledigheid voor de meiskrowers hier op Veenhoop. Nummer 1 dus, Pieter Brouwer en mij het Heerenveen. Dan Drachten van Albert Visser op de tweede plek. Komt Wout Zijn van Ipe van der Meulen. Dan de hele mannen, Jacob Zwerver, knap vierde van Langwaar. De Lemmer, Ljouwert op het zonderplak. Snits, Douwe Visser op het 8e. Pieter Meter, de winnaar van J. Juster van Sneuren, Bolzert op het 9e plak. Voor de Jouwer op het 10, Zuidwesthoeken, Olve, Huzum, Grauw en Jennevoort. Want die bent er uitprotesteerd, komen we aanstaan weer waarom terug Wout Zijn. Wat betekent dat dan voor het klassement? Onder leiding, na 2 wedstrijden, het Heerenveen. Voor Wout Zijn, dan Bolzert, de Lemmer, de hele mannen op het 5e plak. Ljouwert, de Jouwer, Drachten, Grauw op Njochen, Langwaard zien. Snits, Douwe Visser op het 11e plak. Dan Jennevoort, Zuidwesthoeken en onderaan Huzum, 11 meter met 26 punten.